Dit middaggesprek gaat over duurzame energie. In januari 2020 publiceerde Metaforum een visietekst met de titel Een duurzame energievoorziening voor België. Dat is vandaag ongeveer een jaar geleden en daarom hebben we voor dit middaggesprek Stef Proost, de coördinator van deze werkgroep, uitgenodigd. De vraag die de werkgroep zich stelde was: wat voor energiebeleid zou men in België moeten voeren, gegeven de schrijnende klimaatproblematiek? Een dergelijk beleid, zoals de conclusie van de werkgroep, moet inzetten op drie zaken: internationale samenwerking, technologische ontwikkelingen en het creëren van niet alleen slimme, maar ook kosteneffectieve maatregelen. Met internationale samenwerking wordt in de visietekst vooral de Europese samenwerking bedoeld. In Europees verband beschikken we immers over twee belangrijke instrumenten voor een duurzaam energiebeleid: het Europees Emissieplatform voor CO2, het fameuze EU-ETS, en de Europese elektriciteits- en gasmarkt. De tweede pijler betreft technologische vernieuwing, die de cruciale rol zou kunnen spelen in het creëren van een minder belastend en meer efficiënt energieverbruik. En wat de praktische maatregelen betreft, was onder meer de boodschap: produceer hernieuwbare energie in landen die daar meest geschikt voor zijn en investeer dus in Europese transmissienetwerken. Er wordt in de visietekst ook gesuggereerd dat we de kerncentrales als overgangsmaatregelen langer zouden kunnen openhouden. Dit en nog veel meer kan u terugvinden in die grondig uitgewerkte en wetenschappelijk onderbouwde visietekst. Het document is nog steeds via de website van Metaforum te downloaden. Stef Proost is econoom, hoofd van de onderzoeksgroep Energie, Transport en Milieu, Leuven. We blikken samen met hem terug wat er sinds het verschijnen van die visietekst is gebeurd. En daarna zal Gérard Govers op de uiteenzetting van Stef Proost reageren. Gérard Govers is vicerector van de groep Wetenschap en Technologie. Hij is geograaf in het departement Aard- en Omgevingswetenschappen van de faculteit Wetenschappen. En na zijn interventie leggen we onze beide sprekers vragen voor die u mij online kan doorsturen via de YouTube-feed van het kanaal waarop u dit gesprek volgt. Ik geef nu graag het woord aan Stef Proost. Dank u voor deze inleiding. Iedereen verstaat me? Ja, oké, okay, ja. En de pointer, die werkt ook, of? Die zie ik niet. Ik zie niets. Ja, ik zelf zie ik het niet goed. Oké. Dank u voor deze gelegenheid om eens bij te praten rond duurzame energie. Zoals jullie weten is duurzame energie niet het enige probleem dat ons nu bezighoudt. Dit is een slide die ik ergens op een presentatie zag en die eigenlijk het COVID-probleem ziet en nadien de recessie. En dan uiteindelijk de grootste golf komt aan climate change, die komt nadien. Het is niet de bedoeling dat we eigenlijk al die zaken samen bekijken, maar dat komt wel in zekere mate terug. Nu, wat gaan we bekijken, wat gaan we niet bekijken? Ten eerste komt er later, denk ik in het kader van Metaforum, nog een nieuw event waarin specifiek wordt ingegaan op Green Deal. Daarmee samenhangend ook wel de hogere ambities voor 2030, de -55% in plaats van de -30% of -35%. Internationaal klimaatbeleid, we weten sinds deze morgen vroeg dat Trump inderdaad naar de exit wordt geleid. In China en zo zijn er ook initiatieven. Die komen later aan bod. Dus ik ga een paar dingen willen zeggen over COVID en klimaat. Dan iets over sluiting van kerncentrales, maar ik ga het niet alleen hebben over sluiting van kerncentrales, dat heeft veel aandacht gekregen, maar ook wel over hernieuwbare energie en iets over niet-ETS-sectoren en tenslotte terug een beetje de link tussen COVID en klimaat, relance, wat heeft relance te maken met het klimaat. COVID en klimaat, dus ik denk dat we allemaal hebben kunnen zien dat we een soort van op korte termijn vermindering gekregen hebben van het energiegebruik.
Daarmee samenhangend ook wel een vermindering van de broeikasgasemissies. Ook een verbetering van de luchtkwaliteit. Ik denk dat elke stad, waar er plots veel minder verkeer is, en zeker in de zomer ook veel minder verwarmingstoestellen, dan krijg je dus inderdaad ook een verbetering van de luchtkwaliteit. Er wordt dikwijls gezegd, ja kijk, dat is een mooie windsituatie, maar je moet wel opletten op lange termijn. Het is niet evident natuurlijk op lange termijn, kan het zijn dat er minder fondsen zijn voor investeringen, zeker bij de bedrijven. En dat geeft eventueel een risico van een vertraging van investeringen in klimaatneutrale productie, klimaatneutrale gebruik eventueel. En dit kan eigenlijk in theorie en misschien in een aantal gevallen ook wel in de praktijk veel belangrijker zijn dan het korte termijn winst die je boekt. Ik verwijs hier graag naar twee publicaties. Eén specifiek over meer algemeen, geacht, dus gericht op de Verenigde Staten, link tussen energie en klimaat gegeven, dus COVID-situatie. En het tweede paper gaat specifiek over wat heeft COVID-19 nu gedaan met onze ETS-prijs. ETS-prijs die voor een groot stuk een soort van kompas is. Een prijs die dient als kompas voor een groot stuk van het Europese energiebeleid. Ik ga nog eventjes herhalen wat Bart zojuist heeft uitgelegd. Het belangrijke aspect van dat wij in Vlaanderen, in België, eigenlijk een klein deel zijn van Europa. En dat, laten we zeggen, plusminus de helft van de uitstoot in België, dus al hetgeen dat industrieel energiegebruik is, en het stoken van fossiele brandstoffen in elektriciteitscentrales, dat hoort allemaal thuis onder een soort van Europees plafond, en dat is dat fameuze ETS. Daarnaast heeft Europa ook gevraagd van aan elk van de lidstaten, dat is eigenlijk het onderste gedeelte, is misschien te klein aangeduid. Het onderste gedeelte gaat specifiek over wat de verantwoordelijkheid is van elke lidstaat om in de niet-ETS-sectoren, hoofdzakelijk gebouwen en transport, om daar ook de emissies te reduceren naar praktisch nul in 2050. Dus dat blijft natuurlijk de achtergrond en dat zal een achtergrond zijn die gaat blijven meespelen de komende 30 jaar. Sluiting kerncentrales, dat is een recente beslissing of een beslissing van de nieuwe regering. De federale regering heeft dus beslist dat die 6000 megawatt sluiting van kerncentrales die gepland was al misschien 15 jaar, of langer, bijna 20 jaar, gepland voor 2022, 2025, gaat normaal door. En het idee van het openhouden van 2000 megawatt voor 10 en waarom dan in één keer geen 20 jaar, gaat dus ook dat idee wordt opzij geschoven. In principe moet dat nog bevestigd worden eind 2021, indien men zeker is van een aantal mechanismen die ervoor zorgen dat de piekbelasting kan bediend worden. Nu, daar is veel over geschreven. Wij hebben dat eigenlijk in de tekst ook verschillende aspecten daarvan belicht. We mogen ten eerste niet vergeten dat het in grote mate geen Belgisch of geen Vlaams probleem is, maar het is een Europese elektriciteitsmarkt. Daar gaan sowieso hernieuwbare centrales en gascentrales nodig zijn, indien we daar bepaalde capaciteit sluiten in België. Wat gaat er gebeuren met de prijs van de stroom? Niemand weet het al precies. Dat kan een paar beetje duurder worden, een paar centiem. Er is veel geargumenteerd over de extra CO2-uitstoot in België, maar die is uiteindelijk irrelevant gegeven dat de CO2-uitstoot van de elektriciteitssector en van de industrie wordt geregeld op Europees niveau. En het is ook zo dat als je dus die sluiting van de kerncentrales gaat afwegen ten opzichte van alternatieven, dan geef je bij de sluiting van de kerncentrales geef je ook wel het voordeel om geen certificaten nodig te hebben, dus om het voordeel van geen CO2 uit te stoten. Dat voordeel geef je ook aan de kerncentrales. Dus op dat vlak
is die vergelijking denk ik correct als je die op Europees niveau doet. Nu, wij hebben toen in het document ook wel gesproken over het onderzoek naar nieuwe concepten van nucleaire centrales. Er zijn daar verschillende opties naar voren geschoven. Onderzoek ook van mensen, denk ik, die hier aan deze universiteit werk doen. En ik denk dat onderzoek, het feit dat die centrales worden gesloten, dat hoeft dat onderzoek niet noodzakelijk in de weg te staan. Dus dat is mijn klein slide over kerncentrales. Een paar woorden over hernieuwbare energie. Die is ook in de pers gekomen. Vlaanderen heeft een soort van ambitie opgesteld, denk ik een jaar of twee jaar geleden, om op vlak van windenergie op Vlaamse grond, dus ik zeg onshore, ook eigenlijk de windcapaciteit te verdubbelen ten opzichte van de windcapaciteit die er nu ongeveer staat. En er werd gezegd, ja, dat zal zeer moeilijk worden, omdat er veel bezwaren naar voren komen. Nu, een van de belangrijke punten, denk ik, die in die visietekst daarvoor kwam, was dat we ons niet te veel mogen focussen op hetgeen dat in Vlaanderen gebeurt. Nu, Vlaanderen is natuurlijk verantwoordelijk voor een aantal emissies. Vlaanderen moet meebetalen als er dus inderdaad veel meer hernieuwbare nodig is. Maar die hernieuwbare, die is waarschijnlijk veel goedkoper of veel efficiënter wanneer je die inderdaad in het Nederlandse deel van de Noordzee zet. En dat is iets dat in het debat heel gemakkelijk wordt vergeten door beleidsverantwoordelijken. En dat vind ik spijtig, want wij hebben eigenlijk persoonlijk, denk ik, mijn aantal van de mensen die meegewerkt hebben aan de visietekst gaan uitleggen hoe belangrijk dat is in het Vlaams beleid. Okay. Tweede punt dat denk ik belangrijk is, ook op lange termijn, is dat hoe dat je zonne-energie gaat bekijken. Zonne-energie werd tot hiertoe vooral gepromoot door de terugdraaiende meter. Het feit dat je dus terug kan leveren aan het net aan een prijs waaraan dat elektriciteit ook kan aankopen. Die prijs waaraan dat elektriciteit kan aankopen, die ligt veel hoger dan de effectieve kostprijs. Dus die terugdraaiende meter was een soort van impliciet subsidiemechanisme. Dat wordt nu afgeschaft. Er is nog wat discussie over de bestaande installaties. Maar wordt vervangen door een vermogenstarief. En dat is denk ik wel een belangrijke doorbraak op lange termijn. Omdat op lange termijn moeten we ervoor zorgen dat je aanzet geeft als je zelf elektriciteit opwekt in je huis. Dat je dat op de goede momenten gaat gebruiken. Ofwel in huis ofwel op de goede momenten gaat terugsturen. Dus dat is een belangrijke aanzet om ook wel batterijopslag te voorzien voor elke fotovoltaïsche installatie. En de elektriciteit die je zelf opwekt ook te gaan gebruiken voor het opladen van de elektrische auto, voor het gebruik van je warmtepomp. Dus twee heel intensieve toepassingen om die te doseren in functie van wanneer die zonne-energie beschikbaar is. Een van de grote vraagstukken die er eigenlijk overblijft is wat moeten we doen met de gebouwen? En er zijn natuurlijk veel reglementen. We moeten naar bijna klimaatneutrale gebouwen gaan. Allemaal goed en wel. Maar wanneer we als gezin de berekening maken, kijk wat brengt ons dat op ten opzichte van de investering, dan zien we dat veel van die investeringen voor het moment zich niet echt terugbetalen. Je kan van alles erover vertellen, maar de facto... worden die investeringen bijna niet terugbetaald, ga het zo zeggen. Dat kunnen wel gevallen zijn. En dat heeft te maken met de prijs natuurlijk van stookolie, prijs van aardgas. In die prijs van stookolie en in die prijs van aardgas zit geen klimaatcomponent. Daar zit geen extra heffing voor het klimaat. Daarbij komt nog dat uiteindelijk, omwille van de internationale energiemarkten, olie en gas zeer goedkoop geworden zijn en het risiceert ook wel van zo te blijven. En als je dat vergelijkt met veel andere sectoren, als je bijvoorbeeld tegelijkertijd voor de verwarming van gebouwen gaat kijken naar verwarming door middel van, ik zeg maar, warmtepompen, ja, die warmtepompen die zijn voor het moment worden afgestraft om twee redenen. Ten eerste moeten die een soort van klimaatheffing betalen via de elektriciteitsproductie die in het ETS-systeem zit. En daarboven zijn er nog veel extra heffingen die eigenlijk niets te maken hebben met de productiekost. Dus daar is nog altijd een serieus onevenwicht. Dat onevenwicht is er veel minder aan de kant van de transportsector. In de transportsector
zitten we met accijnzen die lopen, laten we zeggen, die een impliciete koolstofbelasting impliceren van, laten we zeggen, 200 of 250 euro per ton te vergelijken met een prijs ETS van 25 à 30 euro per ton. Ik zeg niet dat er daar niets moet gebeuren, maar ik denk dat we niet zomaar gewoon zaken kunnen zeggen, ja kijk, we gaan, en dat is een idee dat je regelmatig hoort, we moeten een koolstof leggen op de brandstoffen voor auto's. Ja, dan zeg je, ja kijk, dat is iemand die het nog niet echt begrepen heeft wat een accijns juist doet en wat een echte koolstof juist doet. Een echte koolstofbelasting zorgt ervoor dat je per liter gasolie, per liter diesel, per liter benzine, dat je daar een bijdrage betaalt die proportioneel is aan de CO2-uitstoot. In dit geval, een accijns is precies iets dat proportioneel is aan de CO2-uitstoot. En dan kunnen we terugkomen aan moeilijke vraagstukken, zoals de keuze tussen spoor en luchtvaart, die in feite op dezelfde manier worden behandeld binnen ETS. Dus dat is ook een bron van discussie. Ik ga daar hier niet te ver op ingaan. Ik weet dat dat een gevoelig punt is bij disputant, maar ik wil daar altijd op terugkomen. Het grote probleem voor het moment, zo gauw als we het inderdaad terug kunnen gaan vliegen, is onder meer de echte lange afstandsvluchten, waar dat in feite niets wordt betaald. Er zitten dus niet in het ETS-systeem, daar is sprake van, maar daar is dit eigenlijk geen enkele CO2-bijdrage in. Ik ga zeker tijd laten voor discussie. Straks hebben we gezegd dat we dus eigenlijk met drie problemen zitten, de COVID, de recessie en klimaatverandering. En ik zou eventjes willen terugkomen op een discussie die we gehad hebben met, in de zomervakantie met de aftredende regering, tijd aan tijd, dat was al wel interessant, met een aantal collega's. En daar werd er gezegd, ja kijk, is dat nu niet de gelegenheid om echt het klimaatbeleid te versnellen, nu dat we toch die recessie moeten, uit die recessie moeten geraken enzovoort. Ja, oké. Maar dan begin je na te denken, kijk, om uit die recessie te geraken, wat heb je dan nodig? Dan heb je eigenlijk, als je de linkerkant, de blauwe kant, is een beetje, wat heb je dus nodig vanuit economie om snel terug in de gang te geraken? En aan de rechterkant is, wat heb je eigenlijk allemaal nodig om dat objectief in 2050 van geen uitstoot, nul uitstoot te bereiken inzake klimaat? Als je aan de linkerkant kijkt, dan zie je, kijk, wat bepaalt onze economische activiteit? In eerste instantie natuurlijk internationale conjunctuur. Laten we zeggen, als je gaat kijken naar de recessie, dan is de internationale conjunctuur, het feit dat we dus afhangen ook van internationale supply chains en zo verder, internationale vraag, dan kan je zeggen, kijk, dat is ongeveer de helft van de recessie. Dus dat is iets waar we dus wel voor moeten klaarstaan. We moeten eigenlijk concurrentieel zijn op dat terrein. En we kunnen eigenlijk als België vooral profiteren van de stimulus die wordt gegeven aan andere landen. Dus het hele Europese stimuluspakket is vooral belangrijk voor ons, omdat de anderen worden gestimuleerd. Misschien veel minder wat wij doen met het geld. Desnoods mogen de anderen het geld hebben, om het zo te zeggen. Wat vooral voor ons belangrijk is, is dat de vraag internationaal wordt gestimuleerd. Dat is eigenlijk een eerste punt. Een tweede punt is, kijk, we moeten ook de interne vraag, dus een aantal bedrijven, een aantal gedeelte van de tewerkstelling, heeft te maken met diensten. Ja, en als we spreken over horeca, verzorging, als je wilt dat die andere 10% die we verloren hebben van, we hebben in totaal een verlies van ongeveer 21% als je dat telt over 2 of 3 jaar, ja, dan moeten we ook die diensten stimuleren. En dat betekent horeca, verzorging, oké. Dan op vlak van investeringen is een moeilijk punt. Wat is het moeilijke punt? Investeringen, als je nu grote investeringen plant, ik zeg maar een nieuwe spoorweg, een nieuwe trambaan, ik weet niet wat, we gaan geen nieuwe luchthaven leggen, dan
is het natuurlijk een lange planningsperiode. En die planningsperiode, ja, die neemt ik gemakkelijk 5 jaar. Oké, als je zegt, we moeten nu de economie stimuleren en we gaan nu dat doen met behulp van heel grote investeringen die binnen 5 of 10 jaar gaan renderen, ja, dan om aan die investeringen te kunnen beginnen, hebben we een planningsproces en waarschijnlijk al 2 of 3 jaar voorbij, eer dat we effectief iets kunnen doen, eer dat we de spade in de grond kunnen steken. Dat zijn voorbeelden genoeg. Dus daar zou ik zeggen, daar is wel een gelegenheid om gebouwrenovatie, daar is niet zoveel planning aan nodig. Je moet eventueel een technisch advies hebben, een architect enzovoort, om in de gang te geraken. Dus daar liggen wel mogelijkheden. Wat is er nog belangrijk en waar we dus nog ook aan kunnen denken voor die economische relance, is zorgen dat we de lange termijn groei inderdaad stimuleren. Ja, wat is er daar belangrijk? Efficiëntie van instituties. We kunnen altijd eens nadenken of we inderdaad België niet beter kunnen organiseren. Innovatie, dat moeten we ook stimuleren. En vorming. En die vorming is ook wel belangrijk. Dan kijken we eigenlijk naar de rechtse kolom. In de rechtse kolom gaan we kijken wat we allemaal nodig hebben. En als we in zeggen, kijk, we willen naar nieuwe technologieën op vlak van verwarming, op vlak van transport, is er een grote nood aan vorming. En die nieuwe technologieën, dus daar moeten we ook voor inzetten. Collega Belmans heeft me eens uitgelegd dat dat voor hen een van de speerpunten is. Ze zeggen, ja kijk, wij hebben inderdaad veel te weinig technici die met al die nieuwe technieken overweg kunnen. Als we dan het lijstje afgaan van wat er allemaal nodig is in zaken klimaat. Dus voor die ETS-sectoren, je kunt zeggen, ja we gaan ETS-sectoren, daar is eigenlijk de klimaatwinst praktisch nul als wij nu extra inspanningen doen, omdat we daar in een soort van Europees verhaal zitten. Voor transport pleit ik altijd, ja uiteindelijk zullen we wel meer elektrische auto's hebben, maar om nu te zeggen, we gaan nu heel veel openbaar vervoer gaan stimuleren. Ten eerste zal dat een pak moeilijker zijn, omdat iedereen gegeven de COVID-risico's eigenlijk het aandeel openbaar transport is sterk gedaald. Daar is veel te doen aan openbaar vervoer, maar vooral denk ik efficiëntie in de spitstarieven. Eerder dan grote investeringen, dus en grote investeringen sowieso nemen heel wat tijd. Voor gebouwen, wat kunnen we wel doen, is proberen die prijzen beter te corrigeren. Elektriciteit gunstiger positioneren ten opzichte van olie en gas. We moeten zorgen dat dat budget neutraal is. En dus in de gebouwen is denk ik toch wel heel wat te doen, ook op korte termijn. Nu, er wordt gezegd, ja, hoe gaan we alles betalen? Ja, er zijn wel mogelijkheden om wat budget vrij te maken. En in dat budget, dan denk ik bijvoorbeeld ook aan salariswagens. Daar zijn heel wat uitgaven. En ik weet dat dat toen zeker niet populair was bij de ministers die toen aanwezig waren. Het waren hoofdzakelijk VLD-ministers Franstalige liberalen. Maar ik denk dat daar nog altijd, als je het uitrekent, een paar miljard te rapen is. En die je kan inderdaad gaan inzetten voor vermindering van sociale zekerheidsbijdragen, voor verbetering van de competitieve positie enzovoort. Dat is in kort mijn verhaal. Ik denk dat er genoeg stof is voor discussie. Dank u wel. Dank u wel, Gerard. Ik heb geen slides, maar misschien dat ik nog eens even terugflik naar een aantal van uw slides, Stef. Ik denk ten eerste, als dat een geruststelling is, weet ik niet, maar ik kan in ieder geval wel zeggen dat ik het met de analyse van Stef grotendeels eens ben. Ik denk dat voor wat betreft die grondlijnen, dat we eigenlijk wel weten waar dat we voor staan. Ik zou een paar issues aan het debat willen toevoegen. En dat zijn eigenlijk ook vragen die ik wel heb voor Stef in zekere zin. Ten eerste denk ik dat het belangrijk is dat we onze bevolking meenemen in dit verhaal. En dat is iets waar we ook over moeten nadenken. En eigenlijk heeft de mensheid nog maar 2 grote energietransities achter de rug. De eerste keer zijn we landbouw gaan doen en de tweede keer zijn we fossiele brandstoffen gaan gebruiken. Ik vat het nu heel rudimentair samen, maar het komt daar wel op neer. En beide keren hebben geleid tot fundamenteel andere menselijke samenlevingen, hebben dus een enorme impact gehad. Dus de impact van wat dat er staat te gebeuren binnen in de volgende 3, 4, 5 decennia,
zal even enorm zijn. Het is dus een maatschappelijk verhaal en ik denk dat we dat nog wat meer zullen moeten gaan benadrukken in ons beleid en de debatten daar rond. Wij moeten onze mensen meenemen, want zoals Stef heeft aangehaald, er zullen significante investeringen nodig zijn. Die centen zullen ergens van moeten komen. Dat wil op zijn minst zeggen dat we financiële stromen gaan verleggen. Van taxatie op elektriciteit naar gas is een no-brainer. Maar goed, zo zullen er nog wel moeten zijn. Dat zal niet zonder slag of stoot gaan. Dus het is belangrijk van daar een breed maatschappelijk debat rond te voeren en er vooral voor te zorgen dat de mensen daarin mee zijn. Ik had net nog eens even gekeken naar werk van Jesse Jenkins en die zegt, ja, per Amerikaan gaan wij ongeveer extra $700 per jaar moeten investeren in de volgende 10 jaar in ons energiesysteem om op een pad naar klimaatneutraliteit te komen. Die bedragen zullen iets verschillen voor Europa, maar dat is de grote orde. U zal zeggen $700 per jaar, dat gaat nog wel, maar u moet wel weten dat dat dan is voor iedere Amerikaan, dus van baby tot gepensioneerde. Dus voor een gezin van 5 zitten we al vlotjes aan anderhalf normaal maandloon per jaar. Dus het gaat wel over serieuze bedragen. Dat brengt me dan, en dat vind ik wel belangrijk om mee te geven, van dat we met z'n allen goed de massale omvang van deze operatie moeten vatten. Dat brengt me dan bij een aantal side comments met betrekking tot de kerncentrales. Dus inderdaad, als je kijkt naar dat grote geheel, dan is dat een heel beperkt gedeelte. En dat gedeelte valt onder ETS. Dus direct gaan argumenteren van die CO2-uitstoot, dat klopt in feite niet, want die zal op een ander wel gecompenseerd worden. Maar er zijn twee dingen aan. Iemand anders zal dan wel die inspanning moeten doen binnen dat grotere Europese geheel. En ten tweede denk ik dat het ook wel belangrijk is van na te denken over wat dat de impact is op je algemeen verhaal. Als wij binnenkort tegen de mensen zullen moeten gaan zeggen, en daar ben ik van overtuigd, dat we dat zullen moeten doen, willen we ook maar in de buurt komen van onze klimaatdoelstellingen, dat het gebruik van gasketels in nieuwe woningen, dat een aflopende zaak is, dat je daar gewoon gaat moeten stopzetten, dat gewoon niet meer gaat mogen gebeuren, omwille van het feit dat je anders nooit aan die reductie geraakt die eigenlijk vooropgesteld wordt. En je zegt tegelijkertijd, maar we vervangen een kerncentrale door een gascentrale, dan zie ik daar wel een maatschappelijk debat rond ontstaan. En ik denk dat beleidsmakers zich daar ook van moeten bewust zijn, dat soort implicaties van hun beslissingen, met name niet die direct op de hoeveelheid CO2 die wordt uitgestoten, maar wel die op hoe het maatschappelijk debat daaromtrent verder zal verlopen, dat die ook belangrijk zijn. Dus dat is denk ik ook wel iets wat we moeten meenemen, Stef, in het hele verhaal. Voor de rest denk ik van, vele van de punten die je hier oplijst met betrekking tot de niet-ETS-uitstoot, die staan ook in het rapport dat we voor de Vlaamse overheid hebben gemaakt en waar dat ik de eer en het genoegen heb gehad om die inspanning te mogen coördineren. En dat was eigenlijk best boeiend, dat moet ik wel toegeven. Maar wat ook zo is, als je die inspanning dan doet, dan ga je je nog meer bewust worden van de omvang van het hele verhaal. Want alleen al voor de woningsector, dit zijn back-of-the-envelope calculations, maar de ervaring leert dat als je die goed doet, dat je toch altijd in de juiste grote orde zit, kwamen wij aan investeringen van rond de 8 miljard per jaar voor de volgende 10 jaar. Nu, dat zijn niet allemaal investeringen die de overheid moet doen, maar dat geeft een idee van de omvang van de bedragen, de grootte van de bedragen waar dat we over spreken. Ten slotte, iets waar dat ik ook wel vind dat we in het debat moeten betrekken, maar daar gaat het vandaag niet in essentie over, dat is dat niet alleen energie is belangrijk voor CO2-productie, er zijn ook industriële processen en er is ook landbouw. En landbouw is als systeem verantwoordelijk voor iets van een kwart van de globale uitstoot. Voor Vlaanderen is dat minder, laat dat duidelijk zijn. Ik denk dat voor Vlaanderen rond de 12-13% zit. Ruwweg de helft daarvan is rundveeteelt en is rundvleesproductie. Waarom denk ik dat we dat toch ook moeten bekijken in dit debat? Wel omdat we eigenlijk, zoals Stef
ook heeft aangegeven, altijd moeten nadenken van waar kunnen we eigenlijk efficiënt onze CO2-uitstoot het eerst reduceren. En er zijn toch wel publicaties die aangeven dat de winst die we zouden kunnen maken door bijvoorbeeld, door minder vlees te gaan eten, rundvlees vooral te gaan eten, dat die echt wel significant zijn. Dan spreken we natuurlijk op globaal niveau, akkoord. Maar dat die toch wel dermate significant zijn, dat die eigenlijk ook wel een directe impact kunnen hebben op de grootte van de investeringen die je nodig hebt voor je energiesysteem. Dus ik denk dat we die twee toch wel samen moeten durven bekijken en kijken waar dat we wat doen om eigenlijk zo efficiënt mogelijk die min 55% te realiseren. Dat is, en dan, nu ga ik het laatst, ga ik eindigen, want anders blijven we spreken. Die min 55% is een herculeaanse inspanning. Ik ben daar niet bang voor, in de zin van, oei, wat gaat er nu gebeuren? Maar ik denk wel dat onze samenleving en onze beleidsmakers en zelfs degenen die achter die min 55% expliciet gevraagd hebben en daar expliciet achter staan, zich niet volledig realiseren wat dat de implicaties daarvan zijn. Die zijn enorm. En als we daarvoor willen gaan, dan zullen we dus ook de corresponderende enorme inspanningen moeten doen. Voilà, enkele bijkomende bedenkingen. En ik hoop dat we daarmee de discussie kunnen starten. Ja. Ik stel voor, Stef, dat je daarop reageert. Ik ben eigenlijk met al die punten akkoord in... Het is dus niet zo dat we eigenlijk... Er zijn twee punten rond aardgas. Aardgas is natuurlijk, als je dat vergelijkt met een gezin, het gaat over een investering, beslissingen die we nu nemen. En wanneer je een ketel moet vernieuwen, of een nieuwe woning, dan is dat wel een beslissing waarschijnlijk voor de volgende 25, misschien 40 jaar. Terwijl eigenlijk... Over kerncentrales ging het over, gaan we nog 10 jaar langer? Ja, dan nee. Dus eigenlijk een verschil in tijdsperspectief. En het is ook zo dat we eigenlijk die 6000 megawatt nucleaire productie, die dus eigenlijk bijna in basislast gaat draaien, die gaan we niet allemaal vervangen door aardgas. Dat zou eigenlijk veel te duur zijn. Wat we wel moeten aanvullen, we gaan wel wat meer aardgas gaan gebruiken. Er moeten trouwens ook aardgascentrales bijkomen, zelfs als we nucleair voor een stuk open houden. Ja, ja, ja. Dus sowieso gaan we aardgas blijven gebruiken in elektriciteitsproductie. Normaal, ja, toch wel voor een aantal, misschien wel 20 jaar. En natuurlijk, als je dat moet uitleggen als politicus, versta ik heel goed dat het een hele moeilijke zaak is. Moet goed voorbereid worden en daar is nog een heel groot, daar is nog veel nood aan goed debat rond dit thema. Nu, de opmerkingen van Gérard draaien eigenlijk rond twee thema's. Het eerste thema heeft te maken met hoe betrekken we de bevolking. Dus je zou de indruk kunnen krijgen, ook als je het rapport las, dat het eigenlijk ging over hoe we beleid moesten voeren. Dus dat ging dan over het politici. En hoe de mensen daarop reageren is dan secundair. Dus U zet het marktmechanisme zodanig in elkaar dat het vanzelf zal leiden tot gedrag. Dat is eigenlijk het ontwijken van een moralistisch verhaal van jullie moeten anders gaan leven. Er worden beleidslijnen getrokken en in functie van die beleidslijnen zal er een zaak komen. Dat is het eerste aspect, hoe betrekken we de bevolking daarbij? En is dat nodig, is dat niet nodig? Dat is een mogelijke discussie. Daaraan gekoppeld is natuurlijk het idee dat we van die bevolking het een en het ander zullen moeten vragen, gegeven dat er iets enorms op ons afkomt. Klopt het dat het soort van beslissingen die tot nu toe genomen zijn, relatief gemakkelijk waren, omdat het beslissingen waren die maar consequenties zouden hebben binnen de laatste jaren, vlak voor we aan 2050 zijn? Want dat zal het moment zijn natuurlijk dat de spanningen, de tekorten zich het meest zullen manifesteren. En dat zal ook het moment zijn waar de mensen zich zullen realiseren wat er op hen afkomt. Ja, het is zo dat we natuurlijk in die visietekst zijn we vooral impliciet uitgegaan, zoals je zegt, op het feit dat er een soort prijsmechanisme is, dat een aantal dingen kan sturen zodanig dat het uiteindelijk kosteffectief is.
om die doelstelling te bereiken. Natuurlijk, die doelstelling die gaat middelen kosten, die kost inspanningen van iedereen. En in internationale context is dat een moedige inspanning, want het kan goed zijn dat een aantal werelddelen heel traag meedoen of niet effectief meedoen. Dus ik ben eigenlijk persoonlijk altijd verwonderd geweest dat er eigenlijk zoveel bereidheid is op het vlak van Europa om die inspanningen te doen. Ik kan zelfs een vergelijking maken met COVID, ik weet dat het heel moeilijk is. Aan COVID vragen we ook veel inspanningen van de mensen. En je ziet dat voor COVID is eigenlijk de baat die je krijgt van de inspanningen, die is zichtbaar. Je zegt, ja, de dingen gaan naar beneden. Maar als we zeggen, kijk, de baat van een beter klimaatbeleid, ja, die komt binnen 30 jaar. En dan hopen we dat de rest van de wereld meedoet. En dat is natuurlijk een soort van dubbele handicap voor de politici. Ten eerste moet je uitleggen dat de echte baten op lange termijn komen. En ten tweede moet je uitleggen dat het kan dat er een deel van de wereld niet echt meespeelt. Dus dat maakt het dubbel zo moeilijk als het COVID-verhaal, zou ik zeggen. Dus ik ben akkoord met... Dus daar hebben wij dus inderdaad in die visietekst zijn we niet echt op ingegaan, maar die vraag blijft overeind natuurlijk. Ja, ja. En ja, de pleister op de wonden is een beetje dat... of een belangrijke pleister is toch wel dat de prijsevolutie van hernieuwbare energie. Hè? Dat is denk ik erg belangrijk. Als we hier 10 jaar geleden hadden gezeten, dan zou ik bijzonder pessimistisch geweest zijn, omdat ik niet zou ingezien hebben hoe dat we het zouden hebben moeten doen. Nu kunnen we zeggen van kijk, we kunnen elektriciteit produceren aan een vergelijkbare prijs. En die prijzen dalen nog steeds. Dus dat is een evolutie waar dat we heel blij over moeten zijn. En die we ook kunnen stimuleren door innovatie te stimuleren. En door, en dat is het contradictorische een beetje, door ja, net die transitie te versnellen. Want leercurves hangen niet alleen af van wetenschappelijke innovatie, maar ook van cumulatief geïnstalleerd vermogen, cumulatief geïnstalleerde aantallen. Ik ben ervan overtuigd bijvoorbeeld dat onze warmtepompen op dit ogenblik veel te duur zijn. Die kunnen wellicht aan de helft van de prijs als we met z'n allen een warmtepomp gaan gebruiken. Maar natuurlijk, de eerste gebruikers die gaan de volle prijs betalen. Dus ja, dat zijn allemaal mechanismen die gaan spelen, maar ik denk toch dat onze ja, dat er heel wat politieke moed zal nodig zijn. Stef heeft het net ook aangehaald. Een verwarmingsketel is een zaak van 20, 30 jaar. Dus als u wil bijvoorbeeld in gebouwen de CO2-uitstoot met 55% verminderen tegen 2030, hè, dat is wel... Ja, dat is overmorgen. Hè. Dat is dus 1/3 van die leeftijdsduur. Ja, dan moet u echt wel nu vrij stringente maatregelen gaan nemen en zeggen van kijk, dat en dat en dat mag nog. Als het gaat over isolatie staan we in Vlaanderen wel al best ver van nieuwe woningen, maar als het gaat over de wijze van verwarming, nog niet. Dus daar zullen toch wel serieuze ingrepen nodig zijn, denk ik, en moedige ingrepen om ergens te gaan. Dat we in het verhaal de mensen meer moeten betrekken, dus de bevolking meer moet betrekken, hoe moet ik dat dan precies opvatten? Betekent dat gewoon dat we hen beter moeten inlichten? Of wordt er eigenlijk ook van hen gevraagd om actief, proactief beslissingen te nemen? Als het een kwestie is van informeren, hoe gaan we die informatiecampagne dan precies opzetten? Ik denk, zonder namen te noemen, denk ik dat we in Vlaanderen toch hebben gezien en in België dat de communicatie van onze politici doorheen onze COVID-crisis sterk veranderd is. En dat we nu toch zien dat er veel meer met de bevolking wordt gecommuniceerd in termen van feitelijkheden en harde waarheden. En dat de bevolking daar ook eigenlijk wel goed op reageert. En ik denk dat we dat soort debat ook moeten hebben over het klimaatdebat. Wat zijn de feitelijkheden? Waar staan we voor? En hoe gaan we daar iets aan doen? Het lijkt me echt belangrijk dat soort informatie wordt opgenomen ook door onze beleidsmakers. En ja, mee wordt gecommuniceerd. Dat lijkt me echt wel erg belangrijk. Als we vervallen in een verhaal van oei, het moet allemaal wat minder en uw leven zal omwille van het klimaat slechter zijn binnen 10 jaar dan nu, wel, dan haakt uw bevolking af.
Dat weet u zo. We zullen moeten een visie op een toekomstig Vlaanderen formuleren, dat een Vlaanderen dat klimaatneutraal is, maar ook welvarend is. En we moeten aan onze mensen uitleggen hoe we daar kunnen geraken. Kunnen we daar geraken? Wel, we weten voor het grootste gedeelte wat we moeten doen. Weten we alles al? Nee, er is nog altijd bijkomende wetenschappelijke innovatie nodig. Maar toen men de kathedraal van Firenze begon te bouwen, had men een plan voor een grote koepel, maar niemand wist ook hoe dat die koepel erop moest gezet worden. Dat heeft Brunelleschi 150 of 200 jaar later pas bedacht, van hoe dat moest lukken. Dus we moeten beginnen met bouwen, met voldoende ambitie, met een voldragen en, denk ik, optimistische visie. Dat is ook geen reden om die niet te hebben. En dan, terwijl dat we het gebouw zetten, blijven innoveren om die laatste loodjes minder zwaar te maken. Dat is, denk ik, erg belangrijk. Nu, als u die communicatie dan vooral door die politici laat doen, en u maakt de vergelijking met de COVID-communicatie, er is hier, zoals Stef ook al suggereerde, wel een verschil dat voor mensen de bedreiging natuurlijk veel onmiddellijker is, terwijl hier het eigenlijk nog voor hen vrij abstract blijft. Ik kan het daar alleen maar met u over eens zijn. En dat is een moeilijkheid, hè? Dus ik heb daar ook niet direct de oplossing voor. Maar misschien dat Stef er even op wilt reageren. Nee, ik besef vooral, misschien omwille van mijn achtergrond als econoom, zie ik vooral die twee problemen. Is eigenlijk het feit dat je dus inderdaad de baten krijgt binnen, ja, na 30 jaar omwille van de cyclus en zo verder. En het tweede probleem is dat we, als je vergelijkt met COVID, bij COVID kunnen zeggen, ja, als we de grenzen dicht doen voor een stuk, ja, dan zitten we voor een stuk safe. Ja. Maar dat gaat niet voor klimaat. Wij kunnen ons eigen klimaat niet creëren. En dat is dus die dubbele handicap. En daar is eigenlijk in die internationale samenwerking cruciaal. En het feit dat dus, Trump naar buiten wordt geleid, is dus wel heel belangrijk. Ook wel dus voor het klimaat op lange termijn en ook voor de mogelijkheid om in Europa een goed klimaatbeleid te voeren. Dat gaat samen met inderdaad wat de rest van de wereld doet. Ook wel wat, ik zeg, dat is een heel ander aspect, wat olie-exporterende landen doen. Want wat we dus krijgen is, als klimaatinspanningen gebeuren, krijg je minder en minder vraag naar olie. Ja, die olie willen ze sowieso wel verkopen, dus die prijzen die blijven zakken. En een van die opties die ik eigenlijk met mensen uit Noorwegen en zo eens bekeken heb, is het feit dat die olie-exporterende landen een kartel gaan vormen om minder olie te verkopen en dus olie aan een hogere prijs. En dat helpt hen vooruit en dat helpt ons vooruit. Het is een beetje een omgekeerde wereld van hetgeen dat we altijd bevochten hebben, het OPEC-kartel. Maar ook aan die zijde denk ik dat er inspanningen gaan, of ik denk dat we dus inderdaad initiatieven nodig hebben. Ondertussen zijn er een paar bedenkingen en vragen binnengekomen. Onder andere iemand die inderdaad vraagt of er lessen te trekken zijn uit de manier waarop die communicatie rond COVID misgelopen zijn en hoe we daar dan die zouden kunnen toepassen op. Dat is eigenlijk hetgeen wat we nu eigenlijk al besproken hebben. Een andere kwestie is interessant. De persoon vraagt, is er geen gevaar voor een enorm Matthäus-effect? Aangezien we grote inspanningen vragen van hele, ook armere gezinnen. Zij moeten hun huis isoleren, zij moeten anders stoken. Dus hoe gaan we dat aanpakken wat betreft het Matthäus-aspect? Dat mensen die er goed bij kas zitten er eigenlijk het minst last van zullen hebben. dat is natuurlijk blijft een moeilijke vraag. Ik denk dat je daar sowieso hulp gaat moeten bieden. Je gaat enerzijds wel moeten zeggen, kijk, die prijzen moeten gecorrigeerd worden. Dus eigenlijk het aardgas, en dan denk ik ook aan de sociale woningen en zo verder. Het zou moeten zo zijn dat als je sociale woning energiezuiniger maakt, dat voor een stuk ook wel de huur kan verhogen, zodanig dat het budget voor hen, voor het elke zin budgetneutraal is. Maar we hebben een lange periode gehad waar we bijvoorbeeld onmogelijk de huur van een sociale woning konden verhogen wanneer ze energiezuiniger werd. Dus daar zijn een aantal mechanismen die we moeten corrigeren. We hebben nu ook mechanismen voor die mensen, die de armste mensen, die krijgen eigenlijk elektriciteit en gas ook voor een stuk. Krijgen zij niet het goedkoopste tarief, maar desnoods wordt er bijgepast.
En soms is het beter om te zeggen, kijk, we gaan zorgen dat die woning inderdaad veel minder gaat gebruiken. En dat tweede aspect, dat hebben we niet gedaan. Het eerste aspect hebben we wel gedaan. Ik kan mij vergissen, ik kan niet altijd het beleid goed volgen, maar ik denk dat er dus toch wel inderdaad een Matthäus-effect is daar. Wie heeft er nu de fotovoltaïsche installaties op zijn huis staan? Wie kan daarmee zijn zwembad verwarmen en zo verder? Voor een stuk gesubsidieerd door ons allemaal. Dus dat zijn zaken die inderdaad tegen de borst stoten en die we moeten corrigeren. Ik ben het daar dus mee eens. Maar ik ben het daar in een heel grote mate mee eens. Maar we kunnen ook een aantal dingen doen. En dat is waar Stef inderdaad ook al naar verwijst. Hè, die eigenlijk, zeker voor zij die het minder breed hebben, budgetneutraal zijn. Iedereen in Vlaanderen, vrijwel ieder gezin in Vlaanderen, zal elektriciteit en fossiele brandstoffen nodig hebben. Als wij taksen en heffingen verschuiven van de elektriciteitsfactuur naar de gasfactuur, dan kunnen wij kijken naar het gemiddeld verbruik, niet van, laten we zeggen, de welstellende Vlaming, maar van, laten we zeggen, zij die het een beetje minder breed hebben en zorgen dat dat op dat niveau budgetneutraal is of zelfs licht budgetpositief. Daar kan denk ik wel over nagedacht worden om ook op die manier met die situatie rekening te houden. Anderzijds is het ook weer zo, hè, het klopt wat Stef zegt, hè, zij die meer middelen hebben, die leggen zonnepanelen en zo verder. Maar ook daar zit voor een stuk, Stef, een communicatie-issue. Toen zonnepanelen eigenlijk super gefinancierd werden in de jaren 2008. Ja, wie pikte die informatie op? Zij die voldoende geschoold waren om te zeggen van kijk, ja, hier kan ik echt, dit kan niet fout gaan. Ik verdien hier geld aan, no matter what. Men had toen ook kunnen dat veel breder gaan uitleggen en veel breder gaan promoveren om zo meer mensen in die beweging te betrekken die misschien schrik hadden om te investeren of om daar geld voor te lenen, alhoewel er op dat ogenblik nauwelijks een risico was. De manier waarop u die communicatie voorstelt, hecht u nogal veel belang aan de overheid zelf, de overheid die communicatie moet doen. Maar ik kan mij voorstellen natuurlijk dat de wijze waarop mensen zich vandaag informeren, dat is via sociale netwerken, via commerciële omroepen, hebben die daar ook een soort van verantwoordelijkheid in? Of houdt u zich... Geen specialist, dus ik ga hier ten dele passen. Hè. Ik weet het niet, Bart. Ik weet niet hoe dit in het grote geheel allemaal... Er moet volgens mij grondig nagedacht worden over wat goede strategieën zijn. Wat dat ik nu wel denk, is dat het absoluut niet... Dat je echt op basis van feiten moet proberen je communicatie te voeren. Ik denk dat dat wel echt belangrijk is en dat dat ook kan helpen om onze mensen te doen inzien dat wat dat we moeten doen met betrekking tot klimaat, dat eigenlijk voor het welzijn van iedereen zou moeten zijn. Maar ik ben geen specialist communicatie en ik denk dat er best nog wel wat onderzoek en wat denkwerk nodig is om dat helder te krijgen. Maar ik denk wel dat we intensiever moeten communiceren en dat we juister moeten compenseren. En dat hangt ook samen met je regelgeving. Als je, Stef heeft net gezegd, ik ben geen voorstander van een CO2-tax op transport. Hè, en ik kan dat volgen, maar je zou dat bijvoorbeeld wel voor gebouwen kunnen hanteren. Denk ik, Stef. Als je dat doet en je zegt, daar gaan we voor, dan kan je al die microregeltjes over zonnepanelen, warmwaterpanelen op je dak en zo verder, kan je allemaal aan de kant laten. Want je kan de ogen van de bevolking heel duidelijk op één ding richten en zeggen van kijk, je moet proberen te vermijden dat je CO2-tax betaalt. En dit zijn een aantal mogelijke opties. De mensen kunnen kiezen en de markt kan ervoor zorgen dat zo goedkoop mogelijk kan. Dus heldere communicatie hangt eigenlijk ook samen, denk ik, met heldere wetgeving en het niet te gecompliceerd maken van al die dingen.
Het is natuurlijk van geen van ons het exacte domein communicatie, maar we weten natuurlijk nu wat er rekening houden met wat er gebeurt in de Verenigde Staten, hoe belangrijk die communicatie is. De helft van de bevolking leeft in een andere wereld, ziet feiten op een totaal andere manier. Dus als u zegt, de feiten moeten primeren, een soort van redelijk, wetenschappelijk, goed ingelicht domein, eenvoudig uitgelegd, helder. Dat is allemaal mooi, maar bedoel, dat is niet evident om dat in de praktijk te vertalen. Waarschijnlijk een onderwerp voor een ander middaggesprek. En de vraag is natuurlijk... Geen totale oplossing op dat vlak, hoor. Nu, we komen uit een tijd waarin inzet voor het milieu een bijzonder moreel karakter had. En dus in mijn jeugd was er zo'n partij als Anders Gaan Leven. En de kwestie was eigenlijk vooral ook een levenskeuze maken die totaal anders is, geïnspireerd is door niet-materialistische waarden en dergelijke. Heel veel mensen die zich geëngageerd hebben in allerlei bewegingen, komen uit die traditie. En hoe zien jullie eigenlijk de boodschap naar hen toe? Als u zegt van kijk, de meeste van die zaken kunnen we eigenlijk beleidsmatig oplossen. Het zal wat moeilijk zijn om het te verteren en daarom moeten we het goed uitleggen dat ze inzien dat dat de verstandige keuzes zijn. Is dat de enige boodschap die naar hen toe gaat? Of hoe? Nee, dus dat blijft een... ik denk dat wat ik noem de groene beweging is belangrijk als stimulus naar de politici toe. Ik denk aan waarom is de politiek, en kijk naar landen zoals Duitsland of Zweden of Noorwegen, en zeg je, ja, kijk, die doen toch serieuze inspanningen. Van waar komt dat? Omdat er een soort groene beweging is die wel die politici vooruit duwt. En dat is denk ik de belangrijkste functie, denk ik, van de groene beweging. Je kunt zeggen, ja, de groene beweging, als dat 10-15% is, die kunnen zeggen, ja, kijk, ik zorg voor minder energiegebruik, ik ga minder met een auto rijden enzovoort. Maar op zich, ik zeg niet dat dat niets uithaalt, maar dat gaat onvoldoende zijn. En ik zie niet direct hoe dat je dus de... heel de bevolking in dat groene proces kunt betrekken. Daarvoor heb je de politici nodig. Je hebt eigenlijk een soort van gemeenschappelijke actie nodig. Die moet opgelegd worden of gestimuleerd worden. En dus ik zie vooral die groene beweging als een aanzet naar de politiek toe. En ik denk dat dat heel belangrijk is. En je ziet dat die groene partijen... Ik ben heel dikwijls absoluut niet akkoord met de remedies die ze voorstellen, maar wel akkoord met de doelstellingen. Met het feit dat er een aantal dingen op de agenda worden gezet die belangrijk zijn. Dus dat is een beetje mijn houding, maar dat is een beetje persoonlijke visie. Ik weet niet... Grotendeels. Ik denk, als je kijkt naar bijvoorbeeld het energieverbruik, uiteindelijk moet je op planetaire schaal kijken. En stel nu eens dat we hier in het Westen ons energieverbruik met de helft zouden reduceren. Dat zou... Technologisch ook nog wel, via elektrificatie kunnen we echt wel een eind komen, maar de helft zou wel heel veel zijn. Stel nu dat zou lukken, dus door minder materialistisch te gaan leven, dan nog hebben we op de planeet 7 miljard mensen die veel meer energie, veel meer materialen nodig hebben om een menswaardig bestaan uit te bouwen dan ze nu hebben. En ja, die groei gaat in ieder geval belangrijker zijn dan de krimp die we eventueel hier zouden kunnen realiseren. Daarmee wil ik niet gezegd hebben, want dat is ook wel belangrijk, dat energieefficiëntie niet belangrijk is. Dat is het met name wel. Hè? Hoe efficiënter dat we met energie omspringen, hoe minder dat we ervan moeten produceren. En elektrificatie... Zoveel mogelijk dingen elektrisch doen, is een belangrijke stap op weg naar energieefficiëntie. Als u met een fossiel auto rijdt, dan gebruikt u ongeveer 20% van de energie die in de brandstof zit, effectief om te rijden. De rest gaat verloren en u vervuilt best significant het milieu. Als u met een elektrische wagen rijdt, is dat 80%. Als u uw huis verwarmt met fossiele brandstoffen, dan heeft u een rendement van iets van een 90%. Dus dat gaat eigenlijk best goed, zal u zeggen. Maar als u dat met een warmtepomp doet, dan kan dat oplopen tot 300-400%. Dat zijn gigantische winsten die daar te boeken zijn. En die winsten moeten we ook zeker nemen. Dus energieefficiëntie is wel degelijk belangrijk,
En als we dat doen, zullen we uiteindelijk ook misschien wat minder primaire energie nodig hebben. Er is ook iemand die een vraag stelt in verband met de politieke beslissingen die genomen worden. Die worden democratisch genomen en de vraag is, noopt de klimaatproblematiek niet tot een soort van beslissing die dat hoger oplost? Mij vraagt, ga ik liever democratisch ten onder dan dat ik dictatoriaal gered word. Maar goed, daar zullen wel verschillende visies op zijn. Ik denk, de denkfout die dan altijd wordt gemaakt, is dat degene die de macht zou hebben om een beslissing te nemen over het klimaat, die alleen daarvoor zal gebruiken. Maar dat gaat niet gebeuren, hè Bart? Dat weten we zo, hè? We kennen onze geschiedenis daar toch. Ik ken ze niet zo goed, maar toch goed genoeg om. Nu, voor de COVID hadden we eigenlijk ook een heel sterke jongerenbeweging die op straten kwam, spijbelde. Hoe kunnen we eigenlijk best dat soort van beweging mee in het project brengen? Terug lanceren bedoel je? Of terug. Ik veronderstel dat waarschijnlijk wel wat zal terugkomen. Er is dus bij jongeren een groot besef dat er een probleem op hen afkomt. Hebben we daar goed genoeg gebruik van gemaakt, van die energie die van daaruit komt? Ik denk dat die factor toch wel heel belangrijk geweest is voor een aantal Europese beslissingen. Ik denk dat we eigenlijk, federaal, Vlaams hebben wij niet direct grote beslissingen genomen op dat terrein, maar eigenlijk Europees... Ik denk dat de beweging ook voor een groot stuk Europees is. Europees is er daar wel eigenlijk een extra duw gegeven richting die 55%, richting het verzekeren van het echte klimaatneutrale in 2050. Is denk ik wel mooi. Het is een interpretatie natuurlijk. Je moet gaan kijken, wie heeft er daar de juiste push gegeven. Maar ik denk dat de Europese politici en zeker het Europees Parlement daar een geweldige duw gekregen heeft in de rug van er iets aan te doen. Dus ik denk dat dat ook niet mag onderschat worden. En natuurlijk, het verschil tussen wat politieke beloften is en de realisatie, dat kan soms groot zijn. Europa heeft al heel veel beloofd, maar we gaan zien, hè. Maar ik denk, Bart, ik ben akkoord met Stef. Eén punt dat we daar ter aanvulling misschien. Ik heb het zeer betreurd dat een aantal van leidende figuren ook in Vlaanderen daar op een vrij denigrerende manier op gereageerd hebben. Ik vind dat niet passen. Dus ik denk niet dat je dat doet. Anderzijds is het ook zo. Ik denk dat die bezorgdheid van die jongeren oprecht is en dat je dat mee moet nemen en dat je met hen in debat moet gaan. Anderzijds kan je ook niet verwachten van die jongeren dat ze de juiste technologische en de meest efficiënte oplossingen aanbrengen. En dat merk je ook wel in een aantal van de verhalen die ze brengen. Dat is geen verwijt, hè, voor alle duidelijkheid. Dus we moeten met hen in gesprek en we moeten van die energie gebruik maken, maar tegelijkertijd ook nuances durven aanbrengen en zeggen van kijk, wat dat je nastreeft is nobel, maar de oplossing die je voorstelt is misschien niet de goede. Laten we eens kijken wat dat er wel kan. Hè? En ze moeten in dat besluitvormingsproces denk ik wel betrokken blijven. Ja. Dank u heel wel voor dit gesprek. Dus de visietekst is nog altijd heel actueel. Er is ook een Engelse vertaling, inderdaad. Ja. Verder heeft Stef ook nog een tekst geschreven, Groen Herstel in België, dat op de website van Metaforum te bekijken valt. Dus er is nog informatie genoeg. Heel wel bedankt voor dit fijne middaggesprek en tot bijgelegenheid. Dank u.